Zij die op jou letten, zij zullen gewaardeerd zijn.
Zalig zijn die in ieder mens een beeld van goedheid zien. Zij zullen geluk doorgeven. Dankjewel. Dan bidden we samen het gebed wat Jezus ons zelf gegeven heeft. En daarbij verzoek ik u uit respect voor de woorden te gaan staan. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En leid ons niet in de beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in de eeuwigheid. Amen. En dan mag u weer zitten. Bidden met feestmuts op. God, mag ik eens bidden met mijn feestmuts en feestneus op. Zo dikwijls ben ik bij u gekomen, bezwaard door mijn verdriet, gedreven door angst of pijn, of met een hart vol vragen. En u hebt mijn schreien aangehoord. Maar vandaag wil ik anders bij u zijn, met het kind dat in mij leeft. Met de vreugde en het plezier die ik met volle teugen heb geproefd. Met de zottigheid die me soms zo speels maakt. Ik wil u danken, God, voor de goede dagen van mijn leven. Voor het spel en de verkleedpartijen. Voor de vrienden uit mijn kinderjaren. Voor de zon, de schone dagen, de reizen. Voor de liedjes die we zongen. Voor het babbelen en wandelen, voor de mensen van wie ik houden kon. Voor alles wat gij met gulle hand gegeven hebt. God, dank u vandaag. En soms als je dan thuis komt en alleen bent, wellicht in je bed ligt en nadenkt, wie is er dan om je heen? Wie zegt jou wat rustig? Wie denkt dan nog even aan jou? We hebben Manners beschikbaar gevonden om daar een bijzonder mooi lied van hemzelf over te zingen. En ik nodig hem heel graag daarvoor uit. Oh,
Laat ons bidden. Hier samen voor uw aangezicht bidden wij om uw aanwezigheid. Om voor ons een rots in de branding te zijn. Om uw liefde en levengevende kracht. Maak het samenkomen rond uw woord. Tot een lichtpunt en vreugde in ons hart van inzicht en uitzicht. Doe ons opleven in uw geest van bevrijding. Mensen steeds weer open en ontvankelijk voor elkaar. Herschep het vertrouwen dat wij vinden van een nieuwe koers. Vanwege zoveel mensen die in de snelheid van de wereld onder de voet gelopen worden. Vanwege zoveel die niet gezien worden. Maak de heenreis hier in deze kerk verduidelijk tot een terugreis naar elkaar. Geef dat onze wedrijf tot nieuwe bereidheid om elkaar opnieuw nog te gaan. Waar we deze dagen naar de band springen in het plezier en bij elkaar, doen we dat in besef dat u met ons gaat in stilte en bezinning. Zo werd het voorgelegd door Jezus, uw Zoon. En Christus kwam binnen en de eerste woorden die hij de aanwezigen toesprak, was het woord vrede. Vrede leeft in ons hart en brengt ons allen bij elkaar. Gebaar van vrede doet jezelf open en doet de ander open. En de Heer is hetzelfde die ons vraagt om in die warmte van ons eigen hart in die vrede te geven. En ik nodig u uit om die vrede van u door te geven aan uw buurman of buurvrouw middels een handdruk. En de vrede van de Heer is altijd bij u. Geef elkaar dan de zegen.
De levende zegenen en behoeden u. De levende doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De levende verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Zegen ons en vrede en de zegen van de Heer bij u mag zijn. En ga dan allen heen in die vrede en wees u gezegend in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En het Sassenons carnaval zou niet eerder beginnen naar de mis als dat wij ons eigen Sassenonse lied gezongen hebben. De Zonnelaar.